Sloeg je Kibbeling Sound een beetje aan, Bert? Ja, Ed en Anita die zei het al. We hebben in Zeeland de Mosselsound en in Volendam de Palingsound. Maar ik neem altijd uit het Hoge Noorden de Kibbeling Sound mee. Dat is wel een topjaar voor je geweest, muzikaal. Ja, 2 nieuwe singles en natuurlijk een fantastisch mooi album, Hola Die. En ja, dat heeft het enorm goed gedaan. En vooral de laatste single In Jouw Ogen staat geschreven met een verschrikkelijke mooie clip. Ja, dat is hartstikke leuk om te doen. Ik moet er eigenlijk aan toegeven, ik mag heel graag naar de markt gaan, maar ik mag natuurlijk ook heel graag zingen. Maar soms heb je momenten dat het gewoon niet gaat en dan is het niet meer te combineren. En dat is best wel een beetje jammer. Maar ja goed, ik mag heel graag zingen en gelukkig probeer ik allebei nog te doen. Maar de kant naar het zingen neigt steeds meer, dat klopt ja. Ik ben en ik blijf eigenlijk visboer, maar ja, als het echt de knoop doorgehakt moet worden, dan moet ik toch eens even heel serieus over gaan praten nog. We werken alweer aan een nieuw album en zo halverwege september dan zal de nieuwe single gepresenteerd worden. Ja. Wordt een lekker vrolijk, echt een nieuw Bert Zwier liedje. Ja, natuurlijk, dat is een zorg voor mijn hartkamp. En daar ben ik wel enorm blij mee dat ik met zo'n iemand mag samenwerken. Daar ben ik enorm trots op. Dat is dan een single, maar een nieuw album, gaat dat dit jaar nog worden? Of? We proberen het wel. Mocht het niet lukken, dan zal het begin volgend jaar worden. Maar dat kan ik nog niet helemaal gaan beloven. Maar we werken er heel hard aan. En mocht alles op tijd klaar zijn, dan doen we het dit jaar nog. En dan stillen we hem over naar 2015.